mooi hotel aan het water, maar wist je dat er binnen veel water wordt gebruikt? Wat gebeurt er op het gebied van duurzaamheid qua water? Wat komt te kijken bij duurzaamheid in de hotelwereld? Nou, duurzaamheid, je zou kunnen zeggen, het zijn meer dan 400 criteria van een Green Globe, waar wij al 5 jaar aan voldoen. Maar het is meer dan dat. En ieder jaar moeten we verbeteren. En ook al doen wij heel veel aan die 400 criteria, om nog beter te worden, hebben we partners nodig. En moet je ook buiten die deur gaan zoeken voor oplossingen en hoe je beter kan doen. Dus samen met Blykolin zijn we aan Fairtrade Linnen gaan samenwerken. Het begint eigenlijk al bij de productie van in dit geval een dekbedovertrek of een handdoek. Het is katoen, het is een levend product. En voor de productie van katoen is enorm veel water nodig. Maar ook voor het maken van een dekbedovertrek wordt enorm veel energie verbruikt. En vanzelfsprekend bij het verhuren en bij het wassen wordt ook enorm veel water verbruikt. Dus een aantal jaren geleden hebben wij gezegd, duurzaamheid is iets wat wij op moeten pakken en wat we integraal deel moeten laten uitmaken van onze bedrijfsvoering. Het gaat om schaarse goederen. Het gaat om water, essentieel voor ons voortbestaan. Essentieel voor jou, voor mij en voor iedereen die op deze aarde leeft. Dus uiteindelijk hebben wij een verantwoordelijkheid te nemen om spaarzaam om te gaan met dat schone drinkwater. Water past bij Nederland als thema, past ook op de duurzaamheidsagenda. Maar er wordt nog vrij weinig mee gedaan in concrete zin. Terwijl er 2,5 miljard mensen op aarde geen permanent toegang hebben tot schoon drinkwater. Sterker nog, meer dan 700 miljoen mensen hebben überhaupt geen toegang tot schoon drinkwater. En dat betekent dus dat die mensen gemiddeld zo'n 6 kilometer per dag moeten lopen om 20 liter schoon drinkwater te halen, wat vaak nog vervuild is. Ik denk dat het uniek is dat wij met elkaar, met het liter voor een liter concept, een serieuze bijdrage kunnen leveren aan het creëren van schoon drinkwater op plekken elders op deze wereld waar dat niet vanzelfsprekend is. Als wij 's ochtends opstaan, dan draaien we de kraan open, er is altijd voldoende schoon drinkwater. Dat is hier in de hotelkamer ook. Het is nog nooit voorgekomen dat hier een gast geen water op zijn kamer had. Maar voor ons is het vanzelfsprekend, voor anderen op de wereld helemaal niet. Een liter voor een liter betekent in het geval van dit hotel bijvoorbeeld dat elke liter die hier wordt bespaard, uiteindelijk door de gast in de kamer, dat wij die liter beschikbaar maken als schoon drinkwater in ontwikkelingslanden. Alles bij elkaar telt dat bijvoorbeeld op tot zo'n 75 liter per kamer per nacht. Wij zorgen ervoor dat diezelfde 75 liter als schoon drinkwater elders uit een kraan, een put, een pijpleiding terechtkomt bij mensen die geen toegang hebben tot schoon drinkwater. De intentie moet volgens mij niet zijn om reclame te maken voor je merk, want dat zou ik te goedkoop vinden. Maar de intentie moet er daadwerkelijk zijn om die bijdrage te willen leveren. Dat is denk ik ook de kern van die samenwerking tussen Mövenpick en Made Blue en Blykolin. Wij hebben bij elkaar gezeten en we hebben gezegd van ja, weet je, wij hebben allemaal, alle partijen, serieus die ambitie om die bijdrage te leveren. En als die er echt is, als dat gevoel echt is, dan kun je denk ik, dan kun je alles bedenken. En zijn gasten erg bewust met duurzaamheid, met watergebruik? We proberen ze bewust te maken. We gaan er wel vanuit dat een gast iets meer gebruikt, juist in een hotel dan thuis. De douche is lekker, dus ik blijf wat langer staan. Of ik neem sneller een bad, wat ik thuis niet heb. Maar aan de andere kant is het wel goed dat wij juist heel bewust ermee omgaan. En wij hebben de waterbespaarders. En wij hebben een wc die doortrekt met minder liters water dan thuis. We hebben net zoveel als niet meer comfort in een hotel. Maar dan ook op een juiste manier wordt het gebruikt. Gasten zijn vaak enorm verbaasd als ze zich realiseren dat je in een hotelkamer bijvoorbeeld zomaar 75 liter kunt besparen. Omdat ze zich in eerste instantie niet eens realiseerden dat er überhaupt zoveel werd verbruikt. Maar als je even kijkt, is het spoelen van een toilet vaak zomaar 6, 7 liter. Thuis zelfs nog wel het dubbel. 5 minuten douchen en honderden liters vliegen om de oren. In een industriële wasserij wordt gemiddeld genomen 3 keer zo weinig water gebruikt voor het wassen van textiel als dat jij doet in jouw gezin, in jouw huishouden en ik ook. Dus die sector als zodanig is denk ik wel heel erg duurzaam bezig. Maar het is wel zo dat wij vinden dat er nog altijd ruimte voor verbetering is. Als ik je zeg dat het nog niet zo lang geleden is dat het gebruikelijk was om misschien wel 10 liter water te gebruiken per kilogram wasgoed. En dat we dat inmiddels al meer dan gehalveerd hebben. Ja, dan zijn dat denk ik wel enorme sprongen die onze sector heeft gemaakt. Maar er zijn nog enorme sprongen te maken. Daar ben ik echt van overtuigd.
En wat is nou het grote voordeel voor de gast? Ik denk dat de gast, die leert ook ten eerste. Hè, want wij hebben, hebben een paar stickers gezien in de kamers. Dus we proberen ook onze kennis te delen daarover. Een Amerikaanse gast die verwacht niet dat hij hier zomaar de kraanwater kan drinken. Maar we hebben een kraanwater die een van de beste kwaliteit is van de wereld. Dus daar hebben we geluk mee. Maar die vraagt dan, can I have a bottle of water? Nou, is niet nodig. U kunt hier gewoon hele lekkere water uit de kraan drinken. Daar wordt de gast zijn verblijf ook beter van. Allereerst moet de hotelgast een kwalitatief goed product krijgen. Dat staat buiten kijf. Dat is ook de belofte die wij doen naar onze klanten toe. En dat is de belofte die onze klanten naar hun gasten toe doen. Als je hier in het Mövenpick een prachtige kamer als deze boekt, dan mag je verwachten dat die service goed is. En onderdeel van die service is dat dekbed. Maar als je vervolgens tegen die gast vertelt dat je met dit dekbed, een Fairtrade product, dat je daarmee een bijdrage levert aan het bestaan van mensen elders. En als je vervolgens vertelt tegen diezelfde gast dat door het wassen van dit dekbed wij in samenwerking met Mövenpick, maar ook met Made Blue, meer dan 96 miljoen liter schoon drinkwater hebben verzorgd over de rest van de wereld. Ja, dan heeft dat natuurlijk denk ik op de meeste mensen wel impact. Heb jij eigenlijk een tip voor consumenten om bewuster om te gaan met water? Ja, en dat is eigenlijk tweeledig. Dat gaat in de eerste instantie om het directe waterverbruik. Een heel klein zandlopertje bij de douche geeft vaak een enorme geheugensteun om na die 5 minuten toch even een shampoo uit je haar te spoelen en wat anders te gaan doen. Dat vind ik een leuk idee. Zijn er wel hotels waar dat gebeurt? Zeker. We hebben het op een paar locaties dat ook geïmplementeerd, gecombineerd met een mooi tegeltje, met een tekstje daarbij van waarom je dat nou zou moeten doen. Maar wat heel veel mensen niet weten is dat het naast het directe waterverbruik ook gaat om het indirecte verbruik. In dit jasje zit zomaar 400 liter drinkwater, wat nodig was bij de katoenboeren en verderop in de keten om het jasje te maken. Wat langer doen met een kledingstuk. Maar nou is dit ook een heel mooi jasje. Ja, feitelijk geldt het ook voor een lelijk katoenen jasje. Oh. Het zijn dezelfde vezels. En dat is iets wat veel mensen niet beseffen. Dat er in een ogenschijnlijk droog product ook heel veel water kan zitten. Wat vaak uit gebieden komt waar dat water niet is. Zie je meer partijen eigenlijk jullie voorbeeld volgen? Ja, ik zie in die zin een grotere vraag naar duurzame producten. Die zie ik absoluut. Het voorbeeld van de samenwerking tussen Mövenpick en Made Blue, dat zie ik nog minder. Maar naarmate wij daar zelf ook meer aandacht aan geven, kan ik mij niet voorstellen dat er geen andere partijen gaan zijn die dat voorbeeld gaan volgen. Ik zou het echt omarmen, ik zou het toejuichen als meer partijen dat willen volgen. Omdat ik denk dat het een hele eenvoudige manier is om toch een concrete bijdrage te kunnen leveren aan het oplossen van een serieus wereldprobleem. En ik zeg niet dat wij met elkaar dat wereldprobleem oplossen, maar ik denk dat in dit geval elke spreekwoordelijke druppel die helpt.